De droom van een wrak. Er staat een naamloos scheepswrak vermeld op de waterkaart van de Brabantse Biesbos uit 1968, toen daar nog eb en vloed bestond. Misschien heette dat schip wel Cornelia. Soms, als de wind toeneemt en de golven hoger worden, dan droomt de Cornelia van de tijden dat ze nog trots en dapper de wateren bevoer. Over Hollands Diep en Haringvliet naar zee, of door Volkerak en het Zeeuwse naar Antwerpen. Door de vloed lijken de wrakdelen te worden opgetild. Er komt beweging in de restanten. Het wrak hervindt min of meer de oude vorm, maar maakt meer bewegingen van het schip op onstuimig water. Maar de vloed en de droom blijven niet lang duren. En bij eb wakker geworden ligt de Cornelia toch weer op haar vaste eigen plekje. Ja.